Piet, Daisy, Mario en Glendy. Spidey. Hey. Hallo. Martina, Marlief en Dreamy. Hey Kiki. Sally. Wunder. Hey Yveske. Treintje. Oh. Ik ga nou eerst even op Rijntje. En straks weer dan maar liever even op. Even proberen. Ja. Ralle. Yveske. Rijntje.
Spidey. Oh, Sally. Oh. Uniek. En Wunder. Sneller dan bij mij. Zo. Ja? Dat is Wunder. Uniek. Nu is het weer een beetje rustig. Nou komt Glendy een beetje boos naar Spidey daarin. Hè? Spidey had zoiets van... enge vet. Dat bedoel ik. Net zo aardig vandaag, Glendy. Tja. Hey. Beats. Glendy. Hey, Daisy. En Mario. Hey, Yveske. Hey, Rijntje. Hallo? Nou. Maar ik jou... Oh, wacht even. Ga beter? Ik jou Yveske nog ongeveer 4 keer per dag een beetje molken. En dan gewoon een beetje extra. Dus ze krijgt er nog bij Rijntje. Of er nog, maar dit is gewoon aanvulling. Dat ze in totaal genoeg krijgt, zou ik het zeggen. Dus ik vind dat ze het best wel goed doet. Dus ze ziet er best wel goed uit. Hallo? Dus op deze manier helpen we haar een beetje. Ja, lekker hè? Maar dat kost wel een heel soort tijd. Dus 4 keer per dag. En jij weer dat 6 keer per dag. En gelukkig heb ik zo nog wat hulp van Martine, Marlief en Mathilde natuurlijk. Ja. En één voordeel, ze worden hier echt heel mak van. Ja. Nou, ik ga weer. Hallo? Is dat te mak worden? Hey, het dan?
Doei! Daisy, Peach, Mario en Glendy. Spidey. Spidey. En de rest. Spidey. En een wetterbak. En de andere wetterbakken. Hartstikke leuk. On top. Dreamy. Yveske. Rijntje. En daar. Oh. Uniek en korallen. Sally. Wunder. Hey, uniek. Korallen. Hey. Mijn vriendinnen. Oh, dit is uniek. Maar ik heb het kroontje er van de week even afhellen. Omdat ik het hoofdstel ik ging broeken voor Sally. Maar hier kan het weer opdienen. Oeps. Oh. Zo. Dit is op de orenkant van de Sneldijk. Dus hier is uniek nog net de west. Dus ik vind het een beetje spannend.
Ik krijg net zo volle filmpakketten. Want Uniek vindt het dan gewoon echt heel spannend. Dus dan moet ik echt 2 handen ontstuurd houden. En ze stapt nou echt super snel. Snel naar haar kudde. Om maar weer veilig te wezen. Want stel je voor. Eentje, Yveske. Hallo? Kom. Kom maar, Uniek. Kom maar. Korallen. En ik heb ze juist daar achterin nog een stukje extra gas doen, maar dat snappen ze nog net. Deze moeten we ignoreren. Ja. Maar deze vangen we schip. Nee, die is waar het hele hinder. Die is waar Spidey zijn reg en zijn buik. Van Spijt, ik van Spijt komt. Ja, maar ik wil net zo graag dat ze toch bij de achterbenen stiert. Dan denk ik alleen hoe je het was. Ja. Hier. Hier is het van. Glendy. En Daisy. Mario. Ja. En dat is Peach. Maar ik denk, ik heb jullie de tretje even. Dan kennen Spidey en zijn familie en mijn gas zitten. Als dat maar goed komt. Hallo? Ik denk dat ik denk dat ik net hier tussen terug. Maar wel dus. Kom Spidey. Hey. Kom. Hey Peach.
Hey Mario. Peach, Daisy. Korallen. En ik denk dat dat Sally is. En daar helemaal. Uniek. Rijntje, Yveske en Wonder. Maar ik heb dus wat molken. En dat zal ik even bij Yveske brengen. Yveske! Yveske! Hop, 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 hop! Yveske! Yveske! Zie jij me nog net? Yveske! Yveske! Hallo? Kom maar, Yveske! Rijntje. Voorzichtig. Sally. Korallen. Is alles al op? Nee. Hey, ophouden. Hey, Wonder.
Daisy, Glendy, Peach en Mario. En Wonder. Wietse. Gea, Masena. Jacobine. Wimmy. Hester. Willem. Yvonne. En de Frida. Nou, Jacobine. Nee, Gea. Oh. Hey. Rustig. Willem. Wimmy. Hoi vriend. Nee, maar daar. Nee, Wim. Goed zo. Hè? Braaf. Braaf. Nee, Vanne. Goed zo. Braaf.
Bij mij is het ook nog steeds. Ach, jeetje. Is er weer. Wie is er weer? Wunder en korallen. En Yveske. Hey. Hey Yveske. Rijntje. Sally. Uniek. Wauw. Hey Wonder. Gaan we naar binnen? Boeien. Nee, kom op. Die kant op. Rijntje, korallen, Sally, Wunder, Uniek en Yveske.